De Partij van de Dieren vierde Aaronde Snijn actie op de Zeediek bij Peerses Moddergot. De actie waard viert voor de skiep die het op de Zeediek rennen. Het probleem is dat er in heel Nederland heel veel weidedieren zijn. Die zeker door het toenemend aantal warme dagen, wat iedereen ervaart, wij mensen ook, dat deze dieren last hebben van hittestress. En ja, schaduw is heel belangrijk voor dieren en voor mensen. Mensen weten het ook donders goed, dat je daardoor veel meer koeling ervaart als dat je in de volle zon staat. De actie rond net nevens plan. 10 demonstranten lieten vernemen dat ze het er net mee eens waren. Skipperhouder Andries Kingma had zijn skip op de Zeediek bij Moddergot. Hij liet schriftelijk weten. Ik vind het prima dat de Partij van de Dieren daar een actie viert, want ik ben voor beste wolwezen. Maar het is in dit geval net nodig. De skip hebben namelijk een fris windje van de zee en hebben boppen op de diek ook minder last van insecten. De Partij voor de Dieren strijdt al jaren voor een nationaal hitteplan voor beesten. Het is een paar jaar nu wel aan de gang dat denk ik, er zijn nog steeds mensen die het niet zien, maar onze partij ziet natuurlijk wel het klimaatprobleem. En het aantal warme dagen is aantoonbaar aan het toenemen. Dus daarmee neemt dit probleem van het leed bij de dieren ook toe. De relatie tussen 10 demonstranten en de Partij van de Beesten is net sinds de dubbele demonstratie misschien zelfs wel wat beter worden. Ik wil zelfs nog wel zeggen dat een van de mensen zelfs nog een partijgenoot heel erg hartelijk bedankt heeft voor het gesprek. Dus daar zit de winst, denk ik. Maar nou is te hopen dat dus het probleem, de hittestress bij schapen in dit geval, dat het ook opgepakt wordt. Ook in deze gemeente, maar het is natuurlijk eigenlijk is dit bedoeld voor het hele land.